naam is Arjen. Hebben jullie een beetje een leuk weekend gehad? Ja? Oké. Ik wil dat allemaal horen. Ik ben super benieuwd. Maar we gaan eerst even een televisieprogramma maken. En we beginnen in Den Haag. Want daar is onze verkenningsvogel Wouter Koolmees nog steeds bezig. Morgen moet hij zijn verslag inleveren. En hij heeft al gezegd dat de kans niet groot is dat er voor Kerstmis een nieuw kabinet komt. Dat vind ik jammer. Want dan had de bordesfoto een kerstthema kunnen hebben. Zoiets. Dat is prachtig, toch? Het gourmetkabinet. Maar de verkenning is dus nog best wel een puzzel. Volgens het AD moet Koolmees een list bedenken. Linksaf, rechtsaf of aftasten. Ja, dat is ook altijd nog een optie, hè? Lichtjes uit, gewoon een beetje voelen. Trouwens, wat is dit voor stoere foto van Koolmees? Hier, kijk, toch? Als je vlak voor het eind van de roltrap niet omlaag kijkt... dan ben je zo fucking zeker van je zaak. Hierna ging hij meteen heel hard op zijn bek, hoor. Maar toch. Nou, vandaag kwam eerst CDA-leider Henry Bontebal langs bij Koolmees. Heeft hij nog nieuwe inzichten over hoe het verder moet? Nee, maar ik denk ook niet dat het probleem bij mij zit. Bij wie ligt het probleem wel? Nou, niet bij het CDA. Oké. Er is dus een probleem, maar dat ligt niet bij het CDA. Nou, waar dan wel? Volgens veel mensen ligt het probleem bij Dylan Jessicus van de VVD... omdat die GroenLinks-PvdA blijft uitsluiten. Maar Jessicus zelf zei juist weer dit. Volgens mij is er helemaal geen probleem. Ja, volgens Jessicus is er geen probleem. Dit klinkt ook wel een beetje als een clown op een kinderfeest... die zegt, iedereen heeft het over een clown, maar ik zie helemaal geen clown. Echt niet? Waar dan? Waar is die clown dan? Waar? Ik zie geen clown. Maar oké, wat ging ze nog zeggen trouwens? Volgens mij is er helemaal geen probleem. En als we met z'n vieren aan tafel gaan, dan kunnen we er heel snel uit zijn. Ja, en met z'n vieren, daarmee bedoelt ze een coalitie met D66, CDA, VVD en JA21. Geen meerderheid. Maar dus wel het kabinet dat de VVD graag wil. Eigenlijk zegt Jessica dus, er is geen probleem zolang ik mijn zin maar krijg. En dat heb ik ook, hoor. Ik doe nooit moeilijk over het eten... zolang het maar pasta pesto is met een echte basilicum... en een panna cotta van passievrucht als toetje. Dan heb je aan mij een hele makkelijke. Maar dat, ja... heel simpel daarin. Maar dat is dus de boodschap die Jessica sinds de verkiezingen blijft herhalen. Zij vindt alles prima als ze maar met JA21 mag... en niet met GroenLinks-PvdA. En het is zo'n lekker simpel riedeltje... dat ze zelfs tijd over heeft om te vloggen. Hey Dylan, hoe gaat het? Nou goed, ik kom net bij de verkenner vandaan. En je ziet achter mij allemaal journalisten... die hebben mij net allemaal vragen gesteld. Heeft weinig zin, want ik zeg steeds hetzelfde... maar toch leuk dat ze het proberen. En die vlogs, jongens, die gaan echt diep hier. Dankjewel. Dus, ik kom net van mijn gesprek met de verkenner. Nee, dat was geen verkenner, dat was een barista. Jessicus die denkt dat een verkenner iemand is die vraagt wat mag het zijn... en dan precies geeft wat je had besteld. Goed, daarna mocht Rob Jetten bij Koolmees op bezoek... en die zei dat hij graag zo snel mogelijk inhoudelijk aan de slag wil. Maar ja, dat is al wel een tijdje zijn boodschap. Want was dat niet duidelijk, die boodschap? Nou, die boodschap die was denk ik wel al duidelijk... maar ik heb dat nog een keer benadrukt, ook na de gesprekken van afgelopen vrijdag... en alle contacten dit weekend. Alle contacten dit weekend? Waar is hij allemaal geweest dan? Nou, dat kun je gewoon zien op zijn Instagram. En Jette was gisteren eerst bij de herdenking van de Kristalnacht... en een paar uur daarna zat hij hier. Ja, bij Lady Gaga. Ook wel verwarrend lijkt me, toch? Dat je dan bij de Kristalnachtherdenking al weet... dat je direct daarna naar Lady Gaga gaat. Pokerface, pardon, sorry, heel erg allemaal, sorry. Nou, Koolmees moet zijn verslag morgen inleveren... en hij weet niet of zijn advies verrassend wordt. Ja, nou, dat blijft dus nog even een verrassing. Maar niet voor de Telegraaf, want die hebben gehoord... dat Koolmees de formatie klein wil beginnen met alleen D66 en CDA. Zonder de VVD dus. En dat klinkt ongezellig, maar het komt de VVD misschien ook wel goed uit. Want ik zag dat ze daar hun eigen problemen hebben. Ze zijn namelijk blut. De VVD komt geld tekort. De partij krijgt minder subsidie omdat het minder zetels in de Tweede Kamer heeft. En campagne voeren is duurder geworden. Wauw, de partij die altijd zegt stem op ons, want wij zijn goed met geld. Komt geld tekort. Alsof je hoort dat deze knakker te weinig patat heeft. Heb jij misschien een frietje voor me? Huh? Hé, maar je bent een zak patat. En je eet jezelf. Dus dan word je steeds kleiner. Net als de VVD. Ja, het is een zak patat, maar oké.
Het gaat trouwens om best wel veel geld. Vorig jaar had de VVD een tekort van 1,3 miljoen euro. Dit jaar bijna 1 miljoen. Die partij heeft gewoon een gat in zijn hand. Een van de redenen is dus dat ze steeds minder zetels hebben. Want partijen die krijgen subsidie op basis van het aantal zetels. En zoals de VVD zelf zegt, de afgelopen jaren heeft de VVD te maken gehad met een terugloop in zetels. Alsof het een soort natuurverschijnsel is. Verder kregen we te maken met een niet zo goede lijsttrekker. Ja, daar doe je niks aan. De VVD die zegt ook dat campagnes duurder worden, want landelijke verkiezingen volgen elkaar in steeds hoger tempo op. Ja! Hoe zou dat nou komen? Eerst zelf je kabinet laten vallen, vervolgens in het slechtste kabinet ooit gaan zitten en dan zeggen, wat zijn er toch vaak verkiezingen de laatste tijd, hoor. Maar oké, de VVD geeft inderdaad veel geld uit aan campagnes. Hier, een permanente campagne, meer dan 3 ton. Dus wat ze zeggen is waar, de VVD staat letterlijk altijd in de campagnestand. Of het is een typfout en ze bedoelen permanente champagne. Weet ik niet. En wat het extra gênant maakt, de VVD, dat is altijd de partij die zegt dat andere partijen totaal niet met geld om kunnen gaan. Kijk, hier, misschien ken je deze mop nog van Rutte uit 2010. En u weet, hè, als je links het beheer zou geven over de Sahara, wat er gebeurt. Binnen het kortste keer is het zand op. Ja, dat vonden ze mooi, hè? Ja. Maar inmiddels is het dus van, ik ben van de VVD. Heeft u thuis nog wat zand liggen waar u niks mee doet? Alle korrels helpen. Nou, de VVD overweegt nu zelfs een zogenaamde afdrachtregeling. Dan moeten VVD-politici een deel van hun salaris in de partijkas storten. En dat zou dan gaan om 3,5% van hun inkomen. Voor VVD-Kamerleden zou dat per maand meer dan €400 zijn... en voor ministers €550. Dat zijn hardwerkende Nederlanders. En de VVD komt dat gewoon bij die mensen thuis ophalen. Veel andere partijen die hebben al zo'n regeling, bijvoorbeeld de SP... daar moeten Kamerleden hun hele salaris in de partijkas storten... en dan krijgen ze zelf een modaal salaris uitgekeerd. En daardoor heeft de SP voor zo'n kleine partij superveel geld. Hier, een eigen vermogen van meer dan €6,5 miljoen. De SP heeft bijna €4,5 miljoen vastgoed. Ja, lekker in stenen beleggen. Dat is typisch SP. Best een rijke partij dus. En dat zie je soms ook gewoon in de Kamer. Hè? Kijk hier staat Jessicus te bedelen bij Jimmy Dijk. Jimmy, ik zit krap. Kun je me wat voorschieten voor een lunch? Gewoon weer een hamburger. Oké, met of zonder? Mag nog 1 week. Mag nog 1 week, mensen. Zo'n afdrachtsysteem hebben ze ook bij GroenLinks, PvdA... en bij CDA en D66. Dus het komt vaker voor. Maar de VVD vindt zo'n regeling eigenlijk niet echt bij zichzelf passen. Ze vinden het niet liberaal. Maar, zeggen ze nu, andere middenpartijen doen dit al jarenlang. Aha. Nu is GroenLinks, PvdA ineens wel weer een middenpartij. Oké, de VVD heeft trouwens al fors bezuinigd, zeggen ze... door borrels te schrappen en door vergaderingen vaker op het partijkantoor te houden. Vergaderingen vaker op het partijkantoor. Wat heftig voor ze. Dan moeten ze dus vergaderen in het gebouw dat daarvoor bedoeld is. What's next? Lunchen in de kantine? Maar die verplichte afdracht is nog maar 1 van de manieren... waarop de VVD nu aan geld wil komen. Want wat blijkt nou? Er liggen nog veel meer VVD-plannen klaar... om de partijkas weer een beetje aan te vullen. Beste VVD'ers, onze verkiezingscampagne Rust in je portemonnee... is helaas wat duurder uitgevallen dan gepland. Om ook in de toekomst te kunnen zorgen voor verantwoord financieel overheidsbeleid... hebben wij als VVD geld nodig. Veel geld. Daarom moet nu iedereen echt even lappen. Mensen, serieus, weet je hoe duur die billboards waren? Wist ik ook niet, maar die dingen zijn echt fucking duur. Zodat wij ook in de toekomst effectief kunnen pleiten voor lagere belastingen en tegen het socialisme... moeten we allemaal nu verplicht extra geld inleggen... zodat we een gezamenlijke pot hebben die we dan kunnen besteden aan het algemeen belang. Maar het is natuurlijk niet leuk om de portemonnee te moeten trekken. Dus hebben we ook andere manieren gevonden om inkomsten te genereren voor de VVD. We houden deze winter een geldinzamelingsactie. Dylan laat zich opsluiten in het VVD-glazenhuis in Binnenhof. En we hopen dat mensen massaal gaan doneren. Moet ook wel, want de bouw van het hele huis is flink duurder uitgevallen dan we hadden ingeschat. Dus we staan nu 8 ton in de min. Goed nieuws nog, Sophie Hermans heeft haar jubelton nog niet gekregen. En als Sophie belooft om tot haar 50ste niks te doen aan klimaatbeleid... dan stort haar pa dat hele bedrag linea recta in de partijkas. Dankjewel, Loek. Onze eigen partijkeizer Vincent Karremans gaat op OnlyFans. Heel dapper, ik heb al wat gezien en het gaat echt ver. Het is best wel goor, maar ook wel geil. Dus sowieso abonneren.
Onze minister van Sociale Zaken, Marielle Paul, heeft 30 arbeidsmigranten in haar kelder. Die zitten daar zonder daglicht tegen minimumloon VVD-sjaaltjes te naaien die je dan in haar webwinkeltje kunt kopen. Dankjewel voor al je harde werk, Marielle. Tot slot is er ook nog de mogelijkheid tot kapitaalinjectie door private equity. We hebben een stelletje durfkapitalisten bereid gevonden om de VVD op te kopen. En dat zijn jongens met echt heel veel geld in kas. Namelijk de SP. Geen zorgen, we kunnen gewoon onze eigen toko blijven runnen. Wel zou dan Jimmy Dijk plaatsnemen in onze raad van bestuur. Met vetorecht. VVD. Rust in de partijkas.